Thomas, vertel het eens. Ik heb eigenlijk een vraag eerder. Als ik zelf op restaurant ga en ik bestel een biefstuk, want dat eet ik graag, dan vragen ze mij, en hoe mag dat gebakken zijn? En dan zeg ik meestal à point, ik heb geen flauw idee wat dat juist betekent. Maar mijn vraag is nu eigenlijk, hoe kan dat dan goed à point gebakken worden? Ja, dus het begint eigenlijk heel gemakkelijk. Je kiest u een pan uit. Ik heb hier enkele pannen voor meegebracht. BK heeft hier de anti-aanbaklaag. Mm-hmm. Die is ook perfect voor inductie op gas. Die is er heel goed voor. Ofwel hebben we deze triplaplaat, dat is met deze putjes in. Dat is voor een egale verspreiding van het vet. Okay. Zullen we misschien deze gebruiken? Goed. Ik bak mijn biefstuk altijd in boter. Heel belangrijk is dat je de boter warm genoeg laat worden. Want anders krijg je eigenlijk ook een soort garing. Hè. Dus die moet ook eens gaan sudderen zijn, zo. Ja, ja, zo dus. Ik ga hem u direct laten zien. Dus het moet een beetje een beurre noisette worden. Dus dat je met deze pan mocht je perfect met de vorige. Hè. Je ziet hier, is hem al aan het kleuren. De schuim trekt weg. En je krijgt een echte beurre noisette. En wat is dat? Precies. Dat is dus een hazelnootboter. Dus dat de boter hazelnootkleurig begint. Ja, ik zie het inderdaad. Ja. Dan ga ik mijn vlees op voorhand kruiden. Op voorhand? Waarom doe ik dat? Okay. Omdat dan de vleessappen er goed in blijven. Mijn vlees, dat heb ik ook eventjes uitgelegd, dat is op kamer. Allee, dat is een beetje geacclimatiseerd. Gewoon peper en zout. En zout op. Zo. Je ziet, de boter is goed warm. Beurre noisette. En hoort je dat ook? Dat is echt super belangrijk. Het sissen. Ja, het sissen. Dan. En zet ik de pan heeft, het biefstuk ook met de kruidenkant naar beneden gelegd? Ja, dus die heb ik nu naar beneden gelegd en nu ga ik de andere kant ook kruiden. Okay. Zo. Zo. Dan gaan we hem twee keer omdraaien zelfs en dan zet ik hem in de oven. Oké. Okay. Hoe lang moet hij hierin blijven sudderen zo? Nou, gewoon 5 minuutjes, zodat hij mooi aangekleurd is. Hè. Hoe kun je dus de bakwijze bekijken? Want je hebt 4 soorten bakwijzen. Je hebt bleu, seigneur, appoint en bierkrie. Bleu, dat is eigenlijk dat je hem 2 keer omgedraaid hebt. Je legt hem in de pan, je draait hem om, draait hem nog eens om en dan kun je hem eigenlijk doorgeven. Je hebt dan een bleu chaud of een bleu froid. Dat is als het vlees koud of warm is van binnen. Hij is eigenlijk nog volledig rauw. Want seigneur is iets feller gebakken. Appoint is nog iets feller gebakken en bierkrie is eigenlijk volledig doorgebakken. Dus dat het geen vocht meer, dus geen bloed of geen rode kleur meer heeft. En hoeveel keer moet die daar ook? Ja, maar dan moet je hem gewoon in de oven eigenlijk zetten. Je kunt hem misschien dan ook beter eigenlijk. Dit is nu het dun stuk. Dus dan gaat het nogal snel, maar als het nu een dikkere is, een filetuur of zo, dan kun je misschien halveren en dan gaat dat sneller. Ik ga hem nu omdraaien. Je ziet, hij is zeer mooi aangebakken. Het ruikt hier ook al echt heel mooi. Ja. Of heel lekker. En hoe heb jij hem het liefste gebakken? Ik zeg meestal à point. À point? Je kunt dat ook zo met je hand bekijken. Dus als je je vuist gewoon toedoet en je voelt hier zo, hier op dit gedeelte, zo heel losjes, je voelt hier zo, dan is het bleu. En is het iets feller, dan doet je een duim erin. Dat is een seigneur. Je duwt wat harder, dan is het à point. En dan eigenlijk heel hard duwen, dan is het bierkrie. Ja, en zo kun je eigenlijk kijken van... Oh, dat is een handig trucje. Ja. Dus we gaan de biefstuk in de oven zetten, want jij hebt hem graag appoint. Ja. En ik zou die een paar minuutjes erin zetten. Hangt er natuurlijk vanaf hoe dik dat uw biefstuk is of niet. En dan gaan we eventjes wachten. Nog. Eventjes wachten. Zo, Thomas, de biefstuk heeft nu een 3-4 minuutjes in een oven van 180 graden gestaan. Die pan die mag daar gewoon in? Ja. Geen enkel probleem. En dan gaan we eens kijken, hè. Dat is wel handig, die kleurtjes. Zo, we hebben het vlees ondertussen enkele minuutjes laten rusten. En dan pakken we ons vleesmes. En dan gaan we hier, ziet je, perfect gebakken. Heerlijk. Zo. En je moet ook altijd schoon met de nerf meegaan. Hè. Je ziet, dan. Zo. Ja, alsjeblieft, Thomas. Daar krijg ik honger van, absoluut. Ja. Jullie kunnen zien hoe jullie eigenlijk de perfecte biefstuk kunnen bakken. Dus eigenlijk kan er niks meer fout gaan.